Oh nee. Hij zegt... Nou, Job. Job Penhuis, man. Dan moet je nou wel erin gaan. Jongen, Job Penhuis. Ja, Jeroen! Ja. Ah! Ja, lekker! Ja. Laat iedereen op mijn dingen zetten. Luc, joh, die gaat hier slaan en rent hij weg. Kijk hem niet, Job. Wow! Lekker, Job. Hey, sta je nu ook mee? Ja! Ja, nou pak we de Luc op, jongen. Ja, nou pak jij een bal. Wow! Look out when he does it. Look out. What you want? Wat maakt je terug zijn? Hé, wat doe je nou? Nee. Ik wel. Oh, doe.